Welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing omtinken voor voetbal en keertsen. De bal had dit weekend weer rollen in het betellen voetbal. Alle clubs kwamen in actie, Uitzoin, Cambuur en AGOVV. Zij traapje van de Joenpas over haar seizoensopening. En de vraag is, werd het volslaan vanuit de Cambuur te investeerd is? De play-offs binnen in elk geval het doel. De belangstelling voor de laatste training van Cambuur voor de competitiestart is groot. Tientallen supporters binnen naar het veld kwamen om haar ploeg te stiepjen. Ze zoeken uit naar de wedstrijd in AGOVV en binnen nieuwsgierig goed Cambuur te vanafbrengen zal. Trainer Alfons Arts had er nog doen. Ja, absoluut. Absoluut. Ik heb vanmorgen tegen de jongens ook gezegd, dat merk ik eigenlijk de hele week al, dat je ergens naartoe leeft. En ja, je hebt dan de pech dat je pas op de maandagavond aan de bak moet. Maar je merkt gewoon de laatste dagen dat iedereen eraan toe is om die eerste wedstrijd te spelen. De selectie is zo goed als volslaan. Robert van Boksel herstelt nog van een squadde Achillespees en deze Marco van der Heijden had een leesblessure. Van der Heijden verliet even later de training en hoopt er vreedtje in Eindhoven wel bij te wijzen. Op het middenveld mist Cambuur ook Ozan Turk, die nog een scorsing had van Feline Ier. Deze man, Mohamed El Makrini, is er wel bij. Hij tekende Feline Wieke pas een contract, maar zit in AGOVV voort in de basis. Ja, ik moet gewoon mezelf laten zien, ook gewoon bij deze nieuwe club. En, ja, ik ben blij dat ik een stage bij kan dragen en ja, ik ga gewoon alles geven en dan zien we wel. De strijd tussen de keepers is in het voordeel van Marco Bizot beslist. De hierling van Ajax, die ook oproepen is voor Jong Oranje, krijgt de vakker Boppe Robert de Loeke. Bizot is beter in het mooi voetballen en dat had de trosslag doen. Ja, daar ben ik ontzettend blij mee. Het is natuurlijk waar je 6 weken lang hebt getraind en gehoopt op wat. En nou ja, als het dan waar wordt gemaakt, dan is het alleen maar mooi. Sabliet als Bizot is, zat teleurgesteld is te Loeke. Hij is al 3 jaar reservekeeper bij Cambuur, eerst achter Peter van der Vlag en daarna achter David Meul. Maar nu moet hij dus ook Bizot vaak inletten. Heb je nu wel het gevoel dat je een eerlijke kans hebt gehad? Ja, dat is niet echt te zeggen. Ik denk dat we het gewoon allebei hartstikke goed gedaan hebben. En ja, ik denk dat we op zich wel een eerlijke kans hebben gehad. Alleen, ja, ik denk dat, ja, hij heeft toch Ajax mee, hij heeft Oranje mee. En ja, daar moet je dan toch tegen vechten. En ja, soms heb je het gevoel dat je dan tegen 2 man vecht in plaats van tegen 1. En ja, het is maar, nogmaals, het is aan mij te bewijzen dat ik beter ben. En als ik het gewoon veel beter had gedaan, had ik gewoon gekiept. En dan is nog de vraag wat de vakka krijgt in de spits. Mark de Vries of Martijn Barto? Mark de Vries krijgt morgen de voorkeur. Ja, ook dat. We hebben de hele selectie, alle posities zijn dubbel bezet. Dus wat voor de keeper in eerste instantie gold, dat geldt natuurlijk ook voor de andere spelers. Ze hebben het ons heel lastig gemaakt en dat is alleen maar goed. De opstelling in AGOVV zat er dan sa uit. Bizot op een goal, Drosten, Heese, Van der Laan en Vosselman staan achterin. Op het middenveld El Makrini, Van der Heijden en Erik Bakker. En Farin, Charles Dissels, Mark de Vries en Melvin de Leeuw. Cambuur stapt uiteindelijk onder applaus van het veld als de training die is. Het publiek is optimistisch en dat geldt ook voor El Makrini. Ik heb natuurlijk Den Bosch ook van dichtbij meegemaakt. En ik denk dat Cambuur wel een stapje verder is. En ik denk dat wij gewoon een hele goede kans maken voor promotie. Dus ja, het maakt niet uit hoe, play-offs, kampioenschap als promotie, maar dat is denk ik het belangrijkste. Woensdag is het weer tijd van de Freule. Een volle keertstrijd tussen jongens van 14 en mooi 16 jaar. Het is de meest prestigieuze prijs van die leeftijdscategorie. En dat doet elke keer wel blikken. Fanatieke keertsers, leuke ouders en strenge coaches. Eltsenier wil graag dat zijn partout wint. En dat we juist Rexa bij de generale in Frencher. We hadden de camera nog een seconde on of we joggen dit. De kammaster jouwt de bal van Sijsberem in. Wielst de makker me stinken dat hij voor is. Maar dan komt de skietsjochter in actie. De skietsjochter jouwt de bal toch voor. Op trijgelijk Sijsgelijk een belangrijke beslissing. De Sijsberemers binnen razend. We namen deze Pieter van der Skoot. Om Pieter een beetje in zelfbescherming te nemen, lieten we net alles jaren. Hoe het bad, wordt net duidelijk, maar Pieter is zo leuk dat er een bloedneus krijgt. Hij komt na zijn 10 minuten akkwolien, liekwols gewoon weer waarom op het veld. Coach, gebeurt hier al hier? Even net, even rustig gewoon. Even rustig. Okay. Je kunt ze wel wat onder controle houden. Geen iemand die zei dat dit gedrag net kan. Ze keert ze gewoon terug. En keert ze, dat kan ze wel. Sijsberem wint zelfs nog deze partij. Al zorgt dat net bepaald van blijdschap.
Nou, het is dan een goede kamer, hè? Wat weet je? Ik geef hem even voort, hey. Oh. Wat denk je om het? Vind je hem zelf leuk of zo? Hoe staat wat is er dan? Het is hetzelfde wat ik wil zeggen. Ja. Ik doe net dom van. Denk hem voort. Oh. Dan maar even bij de scheidsrechter, Hifke. Scheidsrechter, is het nou oké? Bij mij is het oké. Ja. Maar de jongens ik, hè? Ja? Ja. Je bent weer, Geen probleem. je bent weer vrienden? Ja. Dan weet je niet ruzie. Oké. Oh, nou, zal ik het wel even? Nee, dat is allemaal niet. En wat vindt de coach ervan? Nou ja, dat beleven we wel zwaker en ja, oké. Dan maar weer 14 hier. Wat gaat je die jongens zijn? Lekker trokken ik is en dat is 8 liter. Je maakt verder. Ja, niks zijn hoe ze haar zelf opstellen. Nee, dat is gebeurd en dan mag je even rustig zitten en dan kun je maar weer verder. Wat functie heb je dan als coach in hoe toch zulke jonge jongens? Nou ja, jou is een beetje onderwijzing, een positieve coachen. En ja, daar kan er een beetje in horen. Ja, maar dat er dan zo vlokt wordt, heb je dan net zoiets van, ik moet er even wat van zeggen? Hek ik wat zijn, maar ja, het is in street. Dus ja, het is gebeurd en je moet er verder. Ja, maar net om mij toch dan de jongens van het field te halen. Nee. Dat het echt oorskind joggen we bij het parcours van Arem. Iep Hingst is daar de trainer. Hij woont met wie als Riep 2 keer de Freule en pakte prijzen met Sint-Japik en Jester Littens. De beleving bij Hingst is mooi. Ja! Dat is de 2. Beste bal, jongen. Zijn parcours stiert maar 5 gelijk en skinnen 6 achter. Maar het wordt 6-2. Kom op, beleef het spel, man. Kom op. Hey, die kop omhoog, man. Dat zie je toch? Dat zie je toch? Als krijgen we onweer, man. Dat komt wel. Dat is 14 in die bal. En het wordt 6-4. Hey, daar, 4. Zet me beleven, man. Kom op. 3. I praat de punten maar bij elkaar. Het wordt 4 gelijk, 6 gelijk. Laat die bal. Laat die bal. Ja! De bal is op het touw. En dus verliest zijn parcours toch nog. Ik heb de kop wel op. Nou, kom maar, je moet ik even leren. Je bent ijzersterk, mentaal en alleen nog maar die kop nog aan meevaren. En dat is in rustig te doen. Die kop moet dan even blijven. Dat in de hele wereld doen. Ja? Ja, je bent een hele mentale coach, echt van binnen. Die weet wel hoe wij het op het rijtje hebben. Ja. Het is zo fantastisch mooi als dan maar de jongens bezig geweest en dat is juist dat ze groeien. Hè? En dan staat van de jongen, staat straks ik weer, dan kost 4 weer gelijk. Nou? En dan kon je skinnen zo achter en dan die veerkracht nog tonen. Ja, dat is zo mooi. Ja, daar doe je het voor. Jonken de parcours van Arem en Sijsbjeren binnen er met Wiet Marsum, Riep, Frenscher, Minnetske en Wommels nog 5 oren parcours die kans hebben binnen van de Freule. Maar oren winnen, het wordt een leuke Freule, want Elsenien kunnen winnen. En de generale die waant dus juist de woen terug Minnetske. Het keertspartoer met Matten van der Leest, Herman Sprik en Volkert van der Wij gaat uit elkaar. Van der Leest keert zijn seizoen uit in de eerste klasse. Herman Sprik had na dit seizoen zelfs op mooi keertsen. Sprik en van der Wij maakt je te jaren het seizoen wel al. En zie je nog een nieuwe opslagger. Aron de Waas die besletten Sprik en van der Wij om net met Van der Leest de PC uit te keertsen. Van der Leest weer de botter gewoon en wil nog net verder met die 2 maten. Ja, met ons hebben we elkaar sprutsen. Nou, het blijkt dat wij al ja, we komen net meer op in lijn, dat weer wel duidelijk en dat is nou nog steeds zo. Ja, en dan kies wel toneelstukjes 4 in het veld, maar we kiezen alle 3 voor is plezier. En ik persoonlijk kijk altijd zo van zodra ik plezier meer in kies, dan stop ik. Nou, dat is nou even het moment. In deze situatie heb ik geen plezier meer in, dus ik ga weer om naar de eerste klas en daar heb ik nog maten waar ik mijn kies ken. Ik vind Matten een hele beste jongen verder en ik ga soort met hem laken, maar ja, goed, tot deze situatie nou even is dit het beste besluit. De meningen lezen nog steeds uit elkaar in de situatie en ik blow erachter en Matten bloot achter zijn mening staan en ja, dan kom je er net uit. Nou goed, dit zijn net de leukste dagen in mijn carrière. Ik bedoel, dan krijg je een soort hoe die hinnen, de pers heeft een soort ding hoe je zou natuurlijk. Iedereen heeft er een mening over. Ja goed, het is even vervelend geleerd. Is er achteraan nou nog spiet van of zijn ze nog heel tijd? Nee, absoluut net. Nee, in die situatie sta ik nog helemaal 100% achter wat ik achter mijn standpunt op dat moment. Is dit een moment, dat is toch dat van, ja, wat ik die in heb is net goed. Ik maak me een excuus om wat dan ik?
Nou ja, goed, ik besef wel dat die beslissing heel erg hut is geweest. En dat dat voor Matten een hele klap is geweest. En alleen nog gewoon sportief jongen sta ik nog steeds achter deze beslissing. In de vier heeft dan nou de keuze om na dit seizoen op te houden beïnvloed litten door dit hele gebeuren? Nou, dit is steeds maar even de spreekwoordelijke druppel, denk ik. Ik zag toen je coach die ik een bepaalde rol in het verhaal speelde, denk ik dat ik zei een trap naar jou. Denk ik dat je dat in dat moment zelf heel wat genuanceerder erin stond. En hier met die optreden moeten, dat je dan weer even neersabeld wordt steeds maar. Dat vind ik dat wel heel zeer en dat. En daardoor is het wel even de druppel steeds maar van het hele verhaal. Maar ja, goed, dat wat ik echt zei, we komen net maar op in lijn. Maar dat is dan puur even kaartstechnisch en als persoon zijn, dan komen we er wel uit. De wedstrijd in Witmarsum waant juist de woensdag de winners van de PC, Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger. En ze wonnen eenvoudig maar skinne 4 weersen van het parcours van Pieter van Althuis. En ons via deze boppenslag waans dit joen, dan in de sporten weer en dan maar een extra programma over de Freule in Wommels. Bedankt voor het chen en nog een goeie joen.